Voor NEC is het nieuwe seizoen zondag officieel begonnen. Onder prima weersomstandigheden werd in Lent op het sportpark van DVOL de allereerste training afgewerkt. De selectie was voor de gelegenheid zondag samen met supporters op de fiets gestapt naar de Waalsprong. Onder toeziend oog van behoorlijk wat publiek werd de selectie op het veld gepresenteerd. Onder de vijf nieuwelingen. Evander Snow, Danny van der Meijrakker, Admir Bajrovic, Stijn de Looyer en Geert Arend Roorda. Daarna de eerste training door Alex Pastoor. Pastoor werd naast clubicoon Ron de Groot geassisteerd door twee nieuwelingen. Robert Molenaar en Willem Korsten. Oud-prof Arjen van der Laan was het derde nieuwe gezicht bij de technische staf. Hij loopt dit seizoen stage bij NEC in het kader van de cursus Coach Betaald Voetbal. We staan hier met NEC-supporter Wim. Even morgen meegefietst met de selectie. Hoe heeft u dat ervaren? Ja, het was wel leuk. Ik ben wel vroeg opgestaan. Ik was 7:30 stond ik op en wat gegeten. Toen ben ik daar naar het ROC gegaan. Het moest om 9:00 zijn, maar de spelers waren wat verlaat. Die kwamen om 8:45. En heb ik eerst nog een bakje koffie daar bij het station genomen. En totdat ze kwamen. En toen zijn we gezamenlijk gaan fietsen. Het was gezellig. Te laat? Dat kan toch eigenlijk niet? Ja, ze kwamen 9:45 pas. Maar goed, dat maakt niet uit. Het is maar een klein stukje. En het was wel heel, heel gezellig. Ik heb nog een tijdje langs Bram Nuiting gefietst. Een beetje mee zitten, ouwe hoe hij reed op een damesfiets. Ik zeg, je lijkt Ronaldo wel met zo'n damesfiets. Ik moest je lachen. Maar als ik net zoals Ronaldo ben, dan vind ik het niet erg als ik op een damesfiets zou moeten rijden. Maar ja, hij zei ook van, ik kom uit Nijmegen, dus de omgeving, ik ken iedereen. En toen kwam er een leuke meid, die was daar aan het trimmen. Ik zei, en die zei hem gelijk gedag. Ik zeg, ja, nou weet ik waarom jij ook iedereen uit Nijmegen kent dan. Dus dat was wel even gezellig. Wat vind je ervan, van deze groep? Ja, ik denk dat we, er zijn wat spelers weggegaan. En er is weer behoorlijk wat kwaliteit bijgekomen. Ik denk dat we een goede spelersgroep staat. Misschien met een aanvaller erbij. En ik denk dat we wel voor het linker rijtje kunnen gaan. Waar ligt de kracht volgens jou in deze selectie? Ik denk de kracht, als je die jongens zo ziet trainen met elkaar, ik denk dat ze elkaar behoorlijk aanvoelen. Ik denk dat het gewoon een hecht team gaat worden. Goed middenveld? Ja, zeker. Ik denk met Geert erbij, denk ik zeker wel. En Evander Snow natuurlijk. Sterk middenveld. Wat denk jij van aankomend jaar? Aankomend jaar, ja, wat ik zei. Ik denk dat we mee gaan doen voor de play-offs. En ik denk dat het ook max haalbaar is voor NEC. En dan misschien een keer een uitschieter dat we wel de play-offs winnen. De selectie traint de komende weken ook in Lent, waarna het trainingskamp in Garderen volgt. Het laatste gedeelte van de voorbereiding is wel gewoon op de thuisbasis De Eendracht naast het Goffertstadion.